allemaal, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video of vlog. Het is nummer dag nummer 3. Ik heb net bananenpannenkoeken op, ze waren super lekker. Als je daar binnenkort een video van willen zien hoe ik dat maak, dan moeten jullie dat zeker even laten weten in de comments, dan ga ik ermee aan de slag. Het is nu 10:50 en ik heb vandaag wel heerlijk geslapen. En ik ben nu ondertussen ook nog Big Time Rush aan het kijken. Wat ik vandaag ga doen is vrij weinig. Ik ga denk ik met Dania een video opnemen. Dania is blijven slapen. En ja, voor de rest weet ik het eigenlijk niet. De vlog van eergisteren is 20 minuten geworden. En de vlog van gisteren is 7 minuten. En het is ook echt weer zo van weer van niet zondag gewoon. Zie. Terwijl het gisteren en eergisteren was wel lekker weer. Ik denk dat mijn kamer ook nog een beetje ga opruimen, want dat moet ook wel een beetje gebeuren. Oké, een tip is, als je bijvoorbeeld een Victoria's Secret fles hebt die leeg is, vul hem gewoon met water en doe hem in de vriezer. Want dan is hij lekker koud voor bijvoorbeeld hete dagen. Dan is het wel heel erg chill. Ja, ik denk dat ik zo meteen mijn kamer even ga opruimen. Want ik heb heel mijn spullen nog niet uitgepakt van Ines. En dat moet ik echt gaan doen. Dat ga ik eerst doen. Daarna ga ik even kijken of ik nog een video kan opnemen met Dania. En daarna ga ik lekker heel veel editen. Want ik heb 2 video's met Ien gefilmd. Maar dan weet ik niet zeker of ik dat kan editen vandaag. Omdat ik de beelden heb. Maar die staan op Ines' computer. Dus ik moet even kijken of Ines het niet kan bewerken een keer. Moet ik even kijken. Binnenkort morgen ga ik winkelen met Debbie en met Kiara en met Jamir. Het wordt super chill. Daar heb ik super veel zin in. En ja, ik ga denk ik een beetje rustig even kijken. En dan ga ik Beauty Gloss kijken, vlog los. En dan spreek ik jullie zo weer. Dus nou, tot heel veel mensen die hebben het over Dubsmash. Ik heb het al een keer gedaan en ook in de vlog een keer laten zien. Maar ik vond het wel een keer grappig om een leuke te kiezen. En met jullie een dubsmash te doen. Dus ik ga heel even kijken. Misschien populaire TV. Populaire TV. Dreamworld. Welke is er leuk? Deze. Oké, ik ga er eentje met jullie doen, guys. If you're not real, then how come I feel this way? Little babies, come here. Come here, oh, little baby. Mm. Okay, dan komt hij er zo uit te zien. If you're not real, then how come I feel this way? Little babies, come here. Oh, little baby. If you're not real, then how come I feel this way? Little babies, come here. Come here. Oh, little baby. Ga ik naar volgende en dan gaat hij zeg maar. Dan kan ik ook nog een tekst erbij zetten. Dus dat ga ik hier even doen. Dus dat je video wordt gemaakt, even wachten en dan kan je hier wel leuke. En dan bewaar op filmrol. En hij is nu in mijn telefoon. Als jullie binnenkort een nieuwe update willen zien van What's on My iPhone, dan moet je dat ook even laten weten, want dan ga ik daarmee aan de slag. Dus ja, dus daar ga ik gewoon mee aan de slag. En dan zie ik die zo. Dus nou, het weer is al heel mooi geworden. Beter dan vanochtend. Ik zit nu op zo'n verhogingtje. Ik heb gewoon mijn dekens helemaal over elkaar heen gepropt. En mijn eigen dekens zit er ook in verwerkt. Ik ben nu een vlog aan het kijken van Jill. Ik heb een nieuwe verslaving naar, want ze maakt ook hele leuke vlogs. En ja, ik vind het ook leuk om naar te kijken. Ik laat jullie een klein stukje zien van de vlog. Deze vlog heet 2 linkerhanden en dit is vlog 263. Zelf het
dat is wel super chill. Ik volg nu best wel veel YouTubers. Binnenkort komt er ook een video online waar ik mijn favoriete YouTubers met jullie deel. En ja, mijn kamer is nog steeds een bende. Ik zweer het. Daar staan twee hele volle prullenbakken of zo. Deze. Oh, helemaal niet scherp. Tada. En dit is op zich ook wel netjes. Zie. Moet ik nog doen. Mijn bed ga ik opmaken. En ik wil mijn kamer een beetje gaan veranderen. Want ik wil een beetje gaan leuke video's gaan opnemen voor jullie. Want meestal doe ik het altijd daar. Dus jullie zeg maar dit. Of ik film op de gang. Want daar heb ik gewoon een witte muur. En ik wil gewoon een beetje vrolijkheid in mijn video's. Dus dat is wel super chill. Of super nice. Ik ga even kijken hoe ik het ga doen met mijn kamer. Ik zie het allemaal wel. En als ik mijn kamer ga veranderen, dan zie je dat ook wel in de vlogs. Dus dat is super leuk. Ik denk dat ik mijn kamer ga veranderen. Alleen moet ik even kijken hoe. Ik ga eerst even op WeHeard kijken, want daar haal ik meestal mijn inspiratie vandaan. Voor mijn kamer. Dus ja, sorry alvast dat het geen boeiende vlog gaat worden. Maar zulke dagen mogen ook wel. Dat je lekker niks doet, lekker thuis zit. En niks doet. Dus dat soort dingen. Dus ik ga weer eerst even die vlog kijken. Dan ga ik mijn kamer even doen. Want ik wil daar in de hoek. Daar wil ik een plekje gaan maken waar ik werk. En dat was eerst de bedoeling. Dat dit tafeltje wat hier stond, stond eerst daar. Daar heb ik ook best wel veel video's opgenomen. De birthday presents laat zien aan jullie. De linkje staat in de beschrijving. Dus ja, voor de rest ga ik niks doen. Ik link trouwens deze vlog van Jill, link er ook in de beschrijving. Dan kan je me ook zien. En ik zet denk ook wel in de beschrijving mijn outfit. Want ik heb op dit moment heb ik gewoon mijn chill outfit aan. Dit broekje komt van de H&M. Van Coachella, een van mijn favoriete broekjes. Ik heb deze sokken aan, maar heel interessant. En dit Bordeaux-rode shirt. Met De La France Paris. En deze heb ik allebei bij de H&M gekocht. Ik krijg ook best wel veel vragen wat er nou eigenlijk weer op mijn iPhone staat. Binnenkort komt er een nieuwe video online. Wat er eigenlijk op mijn iPhone staat. Het is nu 52 over 3. En de dag is al bijna weer voorbij. Misschien ga ik vanavond nog even naar Indofest. Dat is in, weet ik waar dat is. Maar dan weet ik nog niet zeker. Ik ga eerst mijn kamer... Nee, ik ga eerst een vlog kijken. Kamer opruimen. En misschien nog wel een video opnemen. Want de gang is toch beschikbaar. Ja, dan zie ik jullie zo weer. Ik ga zo meteen ook even de vlog editen van deze voor vandaag. Of nee, doe ik morgen. Ja, doe ik morgen. Dus dan zie ik jullie zo meteen weer. Bij de zorgbeer en dat mag wel. Want we zijn dus namelijk nu alleen thuis. Ik ben samen met mijn zus. En we hebben lekker eten besteld. Ik heb een tap met kroket en appelmoes en shit. En zij heeft een burger. En ik loop dus nu de trap af. En ik ben aan het werken. Op mijn laptop. En een videoclip van Be Brave is op tv. En ik heb gas gepakt namelijk net. En ja, ik zie je zo weer. Het eten is gearriveerd. We hebben besteld bij de bezorgerbeer. Dat had ik al verteld in de vlog. Dit is van Quinty. En dit is van mij. En dit gaan we lekker opeten. Dus eet smakelijk. Nou, het is nu 10:45. En ik ga denk ik nog even tv kijken. En nog iets doen met de vlog. Editen. En misschien wat andere dingetjes doen. Ik heb in ieder geval wel mijn kamer helemaal opgehangen. Oh. Hij staat helemaal niet scherp. Dus, mijn kamer is nog wel beter. En morgen ga ik uit eten met vrienden. En daarvoor gaan we naar Rotterdam. Dat is ook chill. Ja, ik heb niet meer boeien te vertellen. Eigenlijk, ik hoop dat jullie niet een hele saaie vlog vonden.
om daar te kijken. Ik heb niet zoveel gedaan vandaag, maar morgen, overmorgen wordt echt wel een leuke vlog weer. Dus ja, ik spreek jullie morgen weer. Dus tot morgen. Doei.